Lieve allemaal, welkom. Ja. Zo. Nou, misschien kunnen we even rondkijken en elkaar ook even welkom heten. Zijn we weer samen en ook in de Zoom. Kijk gewoon even lekker rond. Er wordt gezwaaid. Wacht, ik weet inmiddels dat je dan daar zwaait. En ook als je dit gewoon op een ander moment in het nu bekijkt of nog een keer kijkt, voel je ook helemaal welkom. Ik reed hier naartoe en ik dacht na over het thema van vandaag, licht in de droom. En ik zat in de auto en ik keek naar die kraakblauwe lucht en die zon, die voor mijn gevoel echt het afgelopen 2 maanden zich amper heeft laten zien, maar het was er helemaal in vol ornaat. En dat was zo fijn en ik vond het ook zo bij vanmiddag passen. Het licht ervaren, samen het licht delen, het thema van vandaag. Zo fijn om dat samen te doen. Samen met Ronald, welkom, heel fijn dat je er bent. En samen met Jan, de schilder van het licht, gaan we zo doen. Eerst wil ik nog iets anders met u delen. Misschien heeft u het via de nieuwsbrief al vernomen. We missen vandaag iemand. En nou, dat zeg ik eigenlijk niet goed, want hij voelt overal aanwezig. Maar in de fysieke zin zat hij eigenlijk altijd op die stoel daarachter. Onze Wiebe Heidman. Hij is ons helaas ontvallen op 7 januari. En dat is voor ons een hele goede manier om te oefenen hoe wij daarmee om kunnen gaan. En hoe we kunnen oefenen dat we onsterfelijk zijn en dat we één zijn in de denkgeest. En toch ook missen we hem ook hartstikke. Dolly, een heel hartelijk welkom. Zo fijn dat je hierbij bent. We hebben een heel mooi afscheid van Wiebe beleefd met elkaar. En daar heeft Ronald ook het een en ander nog verteld over de tijd van Wiebe bij Mick. Want hij is behoorlijk lang actief geweest als vrijwilliger en bestuurslid. En ik heb ook een gedicht gemaakt voor Wiebe en dat wil ik heel graag met jullie delen. Want het past ook heel mooi bij het thema van vandaag. In de keuze voor stilte in het moment opent zich ons ware zicht. De blik naar binnen, een zachte luister, omhult ons in het licht. Samen in dat licht verbonden, zo ervaar ik ons, aan tijd en ruimte niet gebonden. En mocht ik dit soms weer vergeten, dan wil ik kijken met een zachte blik. Stil zijn en innerlijk horen dat we in liefde verbonden zijn. Jij hebt ons zo vaak voorgeleefd dat eenheid zich in de stilte toont. Samen die momenten intens beleefd, de wijsheid gedeeld die van binnen woont. Nog maar pas geleden, toen aan jouw aardse reis een eind ging komen, verzuchtte je in onze gedeelde stilte: ik voel me zo helemaal in het licht opgenomen. Wow, die bemoediging neem ik mee. Dank je wel, Wiebe. Liefs en rust in vrede. Misschien kunnen we even een minuut aan Wiebe denken.
De blik naar binnen, een zachte luister, omhult ons in het licht. Welkom, Ronald. Oké. Ik gebruik er af en toe een spiekbriefje bij. Maar voor het eerste stuk hoef ik niet te spieken. Ik wil jullie allereerst allemaal hartelijk bedanken voor jullie aanwezigheid vandaag. Dat geldt ook voor de mensen in de Zoom. Ik weet dat de camera daar zit. Dus dat ze ook hier aanwezig zijn. Dank daarvoor. En ook mijn collega vrijwilligers en vrijwilligsters. Die dit vandaag weer mogelijk maken. Normaal zit ik achter in de zaal. Dus ik geef de mensen daar iets meer uitdaging vandaag. Maar Monique die regelt de Zoom. Bedankt daarvoor, Monique. En Peter heeft al een compaan erbij. Die ook al wat steuning geeft. Dus ik heb er vertrouwen in dat dat ook goed gaat komen. Dat geeft me iets meer rust om hier te zitten. Omdat je soms ook weet van ja, ik heb ook een andere plek. Maar vandaag is mijn plek blijkbaar op deze stoel. Dat is niet zomaar gebeurd. Want normaal zou hier vandaag Jan-Willem van Aalst hebben gezeten. Die hadden wij uitgenodigd en die was ook natuurlijk van plan om hier te komen en ook zijn inzichten te delen. Maar we hoorden helaas eind november dat Jan-Willem betrokken was geweest bij een zwaar auto-ongeluk. En dat was dusdanig zwaar dat hij echt in coma heeft gelegen, herstellende is. Ik heb voor mezelf even afgelopen week contact gezocht met Annelies van Ekelen, die ook contact houdt met de familie. En we hebben in ieder geval kunnen horen dat Jan-Willem fysiek goed herstelt. Dat hij binnenkort ook weer een weekend naar huis toe mag. En dat hij ons allemaal lief heeft en graag weer snel wil ontmoeten. Maar hij heeft gewoon nog wat rust nodig. Dus... Maar ik wil ook Jan-Willem vandaag graag meenemen in onze aanwezigheid hier. Dus Dolly zit hier voor aan. Wiebe, Inge heeft het al benoemd. Normaal zou ik achterin de techniek met Wiebe doen. 7 januari heeft Wiebe helaas, wij zouden als cursusstudenten zeggen, zijn lichaam terzijde gelegd. In eind december, toen wij dus wisten dat Jan-Willem niet kon komen en wij als bestuur na moesten denken van ja, wie gaat dan op 2 februari hier zitten, hadden we afgestemd als bestuur om daar op vrijdagmiddag over af te stemmen. En 's middags belde Ine mij en die vertelde dat ze bij Wiebe op bezoek was geweest met Ellen. En dat zij samen met Wiebe een gebed uit de cursus hadden gedaan. En terwijl ze dat vertelde, voelde ik in mij het gewoon volstromen van liefde. Het begon over te stromen. Zeg maar. Ik voelde gewoon, waar Wiebe de ervaring had dat er heel veel licht was, voelde ik gewoon de liefde. Het begon gewoon over te stromen. En ik kon toen niks anders dan zeggen tegen Ine van, dit moeten we gaan delen. Laat ik op 2 februari hier gaan zitten. En deze lezing doen. En we hebben het met het bestuur afgestemd. En ik ben dankbaar dat het bestuur ook mij de ruimte biedt om dit te doen. Laat ik vooropstellen dat ik cursusstudent ook ben en ook nog blijf. Want ik heb nog veel te leren. En het eerste wat je leert is op het moment dat je je vinger opsteekt, is dat er zo'n stemmetje komt van, wat heb je nou weer gedaan? Nou, daar gaat het gebeuren. Nou goed, het is dus voor mij vandaag ook iets om te leren. Mijn leerdoor daarbij is dat ik allereerst het niet zo serieus neem. Want serieus nemen maakt dat je het heel goed wil doen. En juist in het goed willen doen mis je de verbinding met jezelf en ook met de anderen. Dus dat is mijn eerste voornemen voor vandaag. Dus ik heb gelukkig Wiebe 1 januari nog mogen bezoeken. Bij Dolly was ik op bezoek. En we hadden het ook over van Wiebe, ik ga de lezing doen. En Wiebe was zelfs toen altijd nog heel steunend en spontaan en blij voor mij dat ik dat ging doen. Maar ik heb hem wel aangegeven, ja Wiebe, de inspiratie kwam ook van wat met jou beleven en wie jij bent als mens. En dat we dat graag willen delen. Dus
En Wiebe heeft toen toegezegd dat hij aanwezig zou zijn. En ik heb ook gezegd, daar hou ik je aan. Dus ik heet vooral ook allereerst in mijn hart Wiebe heel erg welkom ook vandaag hier. Dat we ook ons gewaar zijn, dat Wiebe ook aanwezig mag zijn. Ja. Oké. Toen we met het bestuur hadden benoemd, we gaan deze lezing doen. Kort daarna kreeg ik wat appjes van mijn studievriend. Hij zit daar, Jan Westerhof. Ik noem hem een studievriend, maar ook gewoon vriend en broeder. Want we zijn nu al menig jaar dat wij samen contact hebben, klankwoorden over de studie. Dingen delen waar we mee worstelen. Vaak hebben we dezelfde thema's. Maar Jan heeft al heel lang dat hij vanuit het licht schildert. Hij noemt zichzelf ook schilder van het licht. Zijn ego heeft er wat mee, pas op. Moet je niet te groots in worden. Maar hij meldde mij ook dat hij een hoop lichtschilderijen heeft waarvoor hij nog bestemming zoekt. En hij was aan het appen en stuurde mij 3 beelden. En toen ik die beelden zag, zei ik, die moet op het podium. Ik had net afgestemd, we gaan het over het licht hebben vandaag. En toen Jan die beelden liet zien, en ze staan hier achter mij, lichtbeelden, was meteen mijn reactie, die moeten erbij komen, vandaag. Dus we hebben straks een pauze. Na de pauze zal Jan ook een stuk vertellen over deze beelden en ook jullie even meenemen daarin. Dus dat hebben jullie te goed. Dus als ik een beetje tegenval, weet je in ieder geval dat je na de pauze nog een beetje plezier gaat beleven. Dus gelukkig weet ik met Jan, wij steunen elkaar. En ik weet ook dat ik vandaag hoop veel mag ervaren. Vooral mag merken van dat we het samen doen. Dat is een van de thema's voor mezelf altijd. Als het moeilijk wordt, dat ik denk, ik sta er alleen voor. En ik weet, hier zitten mensen die vaak naar me lachen. En gelukkig zijn er meer en ik weet dat er heel veel steun is. Maar laat ik vooral ook niet vergeten, en soms weet ik, dat moet ik even bewust benoemen. We hebben enorme begeleiding op ons pad. Heel soms kun je dat voelen. Dan gaan er opeens deuren open of er gebeurt iets waar je denkt, jeetje. Maar ik heb het vaak genoeg ervaren, maar ik weet ook dat je af en toe moet vragen of die begeleiding er ook bij komt. En het woord daarvoor wat de cursus vaak gebruikt is de Heilige Geest. Dat is voor sommige mensen een term waar je wat mee kan worstelen. Maar voor mij voelt hij vrij neutraal en ook heel liefdevol. Maar je gebruikt je eigen naam ervoor als het niet zo past. Inderdaad, maar ik wil graag ook de Heilige Geest vragen. Of hij ons vandaag wil leiden en wil inspireren. Dus, ja. Met de ervaring van Wiebe, dat de liefde die gewoon over begon te stromen, gaf dat mij het beeld dat gaat over licht. En toen ik dat geroepen en ging voorbereiden, kwam ik uit bij de zin licht in de droom. Nou heb ik de cursus best wel een paar keer gelezen, maar ik ken hem niet helemaal uit mijn hoofd. Dus vraag me niet om hem te gaan reciteren hier, maar gelukkig kan je met de zoekfunctie snel weer wat thema's terugvinden daarover. Allereerst als je licht in de droom intypt, dan kom je bij hoofdstuk 18 uit. En daar gaat een hele paragraaf over licht in de droom. Maar daarnaast was er ook een stuk tekst wat mij de eerste keer toen ik de cursus las heel erg is bijgebleven. En ik had het al in de toelichting ook staan, maar dat wil ik als eerste nog een keer voorlezen aan jullie, om dat ook met jullie te delen. Als plotseling het licht wordt aangedaan bij iemand die een angstdroom heeft, kan hij dat licht aanvankelijk opvatten als onderdeel van zijn droom en er bang voor zijn. Maar wanneer hij ontwaakt, zal hij het licht correct zien als de bevrijding uit de droom, waaraan dan niet langer werkelijkheid wordt verleend. Deze bevrijding berust niet op illusies. De kennis die verlicht, maakt je niet alleen vrij, maar toont jou ook duidelijk dat jij al vrij bent. Hier kan je ook
als je zou willen, heel erg de cursus inzien. Want de cursus brengt ons kennis van het licht. En wat je soms zult merken is, als je de cursus leest, dat je achterover ook kan zien dat er ook al lichtervaringen vaak zijn geweest, die opeens hun invulling gaan krijgen. Op het moment dat je de cursus leest en de teksten leest en opeens ziet, oh wacht even, er waren al heel veel momenten dat het licht gewoon aanwezig was. Maar nu herken ik het ook. Ja. Ik noemde net al even het ego wat zich roert. Dat roert zich ondertussen ook terwijl ik aan het praten heb, hoor. Want meestal zit hier dan nog zo'n radiozender die commentaar geeft van, oh let op hier. En ik zie Peter een beetje bewegen achterin. Gaat dat wel goed? Hè? Als ik jullie mag vragen, wil ik eerst nog even een kort moment van stilte doen. We hebben het net voor Wiebe gedaan natuurlijk. Maar ik wil ook nog even een kort moment van inkeer met jullie delen. Dat we samen nog even naar stilte en licht toe gaan. En ik zal daarvoor ook zo een tekst uit de cursus gebruiken voor introductie. En na dat moment pak ik jullie weer op. En dan zal ik een stukje meenemen in mijn ervaringen met het licht in de droom. Oké. Zorg maar even dat je voor je gevoel comfortabel zit. Mocht je nog gedachten bij je hebben die aan je trekken, leg die ook maar even naast je neer. En kijk maar even waar de stilte is van binnen. Ik, die de gastheer ben voor God, ben hem waardig. Hij, die zijn woonplaats in mij heeft gevestigd, schiep die zoals hij het wou. Het is niet nodig dat ik die voor hem gereed maak, maar alleen dat ik zijn plaats niet doorkruis, om in mij mijn bewustzijn van mijn eigen gereedheid te herstellen, die eeuwig is. Ik hoef niets toe te voegen aan zijn plan. Maar om het te ontvangen, dien ik bereid te zijn het niet door het mijne te vervangen. Nog voordat ik de cursus kende, verscheen er in mij een verlangen naar een diepere verbinding met mijn vader. Thuis was ik anti-geloof opgevoed, dus ik kon niet denken dat die gedachte over God ging. En inderdaad, met mijn vader kon ik dat wel plaatsen, mijn aardse vader. Want meestal als wij contact hadden en belden, dan ging het over hoe druk is het op de weg? Wat voor weer is het bij jou? En dat was het dan wel. En iets in mij was blijkbaar gekomen met de vraag van,
Ik wil mij dieper verbinden. Dus uiteindelijk zou ik gaan merken dat dit verlangen voorbij mijn aardse vader ging. Maar op voorhand richt ik mijn aandacht op mijn verbinding met mijn aardse vader. Ik was bij mijn ouders op bezoek en ik bood mijn vader aan dat als hij een wens had, dat hij dat met mij mocht delen en dat ik dat voor hem zou proberen in te vullen. En het duurde niet lang dat hij een keer tegen mij zei van, ik wil graag mijn tegoed van mijn wens opvragen. Hij was in Den Haag geboren en opgegroeid, maar al vele keren verhuisd en al heel lang niet in zijn geboortestad geweest. En hij vroeg aan mij, kunnen wij een keer een dag naar Den Haag toe? Natuurlijk kon ik dat voor hem doen. En ik bereidde een verrassingsprogramma voor hem op een forum voor, zodat we echt ook de dingen zouden doen die hem in zijn jeugd altijd waardevol waren. Wij gingen naar Den Haag toe en het eerste wat we deden was in een kleine koffierestaurant de hazelnottaart van Maison Kelder eten. Hagenezen kennen dat. En 1 stuk was niet genoeg, dus het werden er natuurlijk 2. In de middag gingen we naar het strand waar hij vaak kwam en op die plek bij een strandtent aten we in een restaurant de lunch. We reden 's middags door delen van Den Haag waar hij vaak was geweest en hij verwonderde zich natuurlijk ook over de delen die er niet meer waren en waar alles was veranderd. En in de avond had ik na lang zoeken uitgevonden dat er een jazzclub was in Den Haag. En jazz was zijn grote liefde. En ik had 2 kaartjes gereserveerd en vooraf konden we voor €10 per persoon ook een Indische maaltijd daar eten, wat hem ook wel goed beviel. Wij luisterden samen naar een live optreden van een kleine Nederlandse jazzgroep van 4 personen, die al de muziek speelde van zijn grote favorieten. Mijn vader genoot en achteraf bedankte hij mij hartelijk voor de dag die hij mij had gegeven. En ik voelde ook dat ik ook genoten had. Ik had niet alleen hem leren kennen en begrepen wat voor hem belangrijk was, maar ik had, en dat wist ik pas achteraf, 1 les van de cursus al kunnen leren. Al wat ik geef is aan mijzelf gegeven. Want zijn blijdschap kreeg ik in 10-voud terug. Ondertussen bleek toch ook het pad naar mijn hemelse vader zich te openen. Nog niet heel expliciet, maar het was mijn schoonmoeder die mij met kerst het boek van Eckhart Tolle gaf. De kracht van het nu. En ik dacht, nou kom, ik lees dat eens. En voor ik het wist, had ik me daarvoor geopend en meldde ik me ook aan voor Eckhart Tolle TV, waar je maandelijks een live meditatie kon volgen en waar je vooral ook elke maand lezingen of gesprekken van Eckhart met andere spirituele leraars kon leren. Langzamerhand begon dus daar ook een ontwikkeling te komen. Ondertussen had mijn vader te horen gekregen dat hij helaas terminale kanker had. En waar ik eerst dacht, ik moet hem helpen om beter te worden, kwam heel snel het besef dat dat voor mijn vader niet zijn doel meer was. En voor mij zag ik, wat ik nog wel kan doen, is hem helpen om schoner uit de wereld te komen. En een paar weken later vond ik in een boekenwinkel een boek over Oud Den Haag vol met foto's. Ik kocht het en keek het thuis alvast door. In het midden van dat boek stonden 2 foto's van de varkensslachterij. Een jeugdtrauma waarvan ik wist dat mijn vader dat nog bij zich droeg, maar waar hij liever niet over praatte. Ik nam het boek mee naar hem, maar ik had vooraf de pagina's van de slachterij met de foto's dichtgeplakt. Wij gingen samen door het boek kijken en het was weer fantastisch, want bij elke foto wist hij een verhaal te vertellen. En hij nam me mee in zijn verleden en zijn leven en weer voelde ik onze verbinding groeien. Totdat we bij de dichtgeplakte pagina's kwamen.
Ik zei tegen mijn vader, ik heb ze dichtgeplakt, want ik weet niet zeker, als je de inhoud zou zien, of je ter plaatse sterft of bevrijd zult worden. Mijn vader zei meteen, dat is de slachterij. Hij hoefde de foto's niet te zien. Hij pakte een stuk papier en hij begon te tekenen hoe het eruit zag. Hij was daar komen te werken op de administratie, omdat hij werk nodig had en zijn opa dat had geregeld. Hij zat midden op het terrein en was helaas voor zijn doen getuige van alle gruwelijkheden die hij daar zag. Die echt zijn gevoeligheid raakten en maakten dat hij zijn hart had gesloten. En terwijl hij aan het praten was en aan het tekenen was, voelde ik in mijzelf het verdriet omhoog komen. Waarop ik tegen mijn vader zei, of je gaat nu zelf huilen, of ik moet dat voor jou gaan doen. We hebben samen gehuild op dat moment. En ik voelde, zowel voor mezelf als ook voor mijn vader, dat dat helend was. Achteraf las ik in de cursus dat denkgeesten verbonden zijn. En ik kan dat dus bekrachtigen met deze ervaring, want ik kon precies voelen wat mijn vader voelde. En ik kon ook daarin meegaan. Dus. Ook aan de andere kant was er beweging. Na inspiratie van Eckhart Tolle was er opeens een zin in mijn hoofd. Laat alle controle los. Waar ik in meeging. En niet veel later merkte ik en kreeg ik het gevoel, ik moet op zoek gaan naar mijn hart. En mijn manier was door boeken te gaan lezen. En er begon bij mensen die mij inspireerden. Er zat ook Steve Jobs bij, van Apple. Hoe kan dat nou? Maar Steve tipte mij aan het einde van zijn boek over een boek van Yogananda, de autobiografie van een yogi. En toen ik dat boek las, ging er een wereld voor me open. Zo prachtig en geen enkele gedachte dat het niet kon kloppen wat erin stond. Er was ook een boek van Gandhi die mij inspireerde. En die bracht me mij Leo Tolstoj, die een boek schrijft, Het Koninkrijk van de Hemel is in ons. Ook een boek wat weer naar binnen toe leidde. En er was naar het idee van de uitspraak van Nelson Mandela, maar als je echt gaat googlen weet je dat dat niet zo is. Het gedicht van Marianne Williamson over hoe krachtig wel niet zijn, uit haar boek Terugkeer naar liefde. En dat boek wees mij op een cursus in wonderen. Mijn vader reikte zijn laatste weken. En elke keer als we op bezoek waren, zaten we in de woonkamer waar zijn bed stond. En we zaten daar. En ik werd me gewaar van koude energievelden in de ruimte. En normaal zou je denken, ja, het is een beetje koud. Hè? De kerk is vaak ook koud. Tegenwoordig staat de verwarming meer aan, maar misschien moet het toch weer kouder laten worden als je dit verhaal hebt gehoord. Maar die aanwezigheid wacht er steeds. Mijn vrouw zit hiervoor aan en die is veel gevoeliger. En die wist die velden te duiden als mijn opa die al aanwezig was om mijn vader te helpen. En andere begeleiders die klaar stonden voor mijn vader. Toen mijn vader overleed in de nacht, ik sliep daar met mijn moeder samen in de woonkamer met hem. Dan komt er even een heel raar iets aards, want dan is er een lichaam wat je een kus geeft wat niet meer helemaal voelt als je vader. Maar nog wel het beeld wat je herinnert. En daarna hebben we wordt er altijd opgeruimd. Het is eigenlijk ook gek om dat mee te maken. Maar goed, uiteindelijk zat ik alleen in mijn woonkamer. Moeder was gaan slapen. En ik ben op de bank gaan zitten. En ik had video's van mijn vader met Jess. Ik heb er een opgezet. En terwijl ik daarna aan het kijken was, voelde ik naast mij op de bank een koud energieveld zitten. Als je dan later in de cursus leest begrippen als ik ben niet een lichaam, ik ben vrij. Of er is geen dood, de Zoon van God is vrij. Dan kun je daar al wat makkelijker in meegaan. Want voor mij is het beeld geweest
dat mijn vader wel zijn lichaam had losgelaten. Maar ik voelde op dat moment eerst fysiek en daarna veel dieper in mijn hart gewoon zijn aanwezigheid. Nog. Mijn vader had mij gevraagd of ik ook zijn uitvaartdienst wilde leiden. En in de voorbereiding daarvoor en het uitwerken van de dingen die ik wilde spreken, merkte ik dat er nog wel wat dingen waren waar ik vroeger probleem mee had met mijn vader. Een praktisch voorbeeld is, ik heb enige aanleg om wat dikker te worden, dat had hij niet. Hij zei altijd, als ik een koekje wilde pakken, jij mag geen koekje, want jij bent dik. Terwijl hij zelf gewoon heel veel koekjes at. Als kind denk je, dat vind ik niet leuk. Vind ik niet zo aardig van mijn vader. Maar toen ik daarna ging kijken, met hoe ik hem inmiddels had leren kennen, en wat ik ook had meegemaakt, zag ik dat eigenlijk die uitspraak uit angst voortkwam. Omdat hij gewoon bang was om mij kwijt te raken. En het was dus eigenlijk uit liefde dat hij dat soort dingen tegen mij zei. Ik heb al dat soort dingen die nog bij me waren, heb ik opnieuw naar kunnen kijken en de liefde van mijn vader in terug kunnen vinden. En ik heb dat ook tijdens de uitvaart kunnen uiten. En ik heb hem enorm kunnen bedanken voor alles wat hij voor mij heeft gedaan. Als je later de cursus leest, dan gaat dat natuurlijk over vergeving. En ook dat had ik dus in praktijk al toegepast om later te begrijpen wat ik eigenlijk had gedaan daarmee. Met de vergeving van mijn aardse vader bleek er nog meer ruimte te komen voor mijn hemelse vader. Ik had het cursusboek al gelezen, de tekst uit het cursusboek. En ik stond op het punt om met het werkboek te beginnen. Maar als je anti-geloof bent opgevoed, en bij ons was niet de duivel, maar God de duivel, dan zit daar toch wel wat weerstand op, want je weet, het gaat over God. Ik heb in een stil moment mijn vader aangeroepen en gevraagd, neem me het niet kwalijk, want ik voel dat ik deze kant op moet. En ik voelde dat hij dat ook begreep en mij daar de ruimte voor gaf. Ik wist nog niet waar ik aan begon met de cursus. Maar ik startte met de gedachte, laat ik maar gewoon beginnen en dan zie ik wel wat er van komt. En dat kwam. Allereerst zo rond les 50, want het leek haast wel alsof in elke zin het woord God voorkwam. Ik kon niet meer verder lezen. Dat lukte gewoon niet meer. Het stond me zo tegen, dat woord God. Ik heb de cursus even terzijde gelegd. En dan blijkt hoe mysterieus de hulp altijd is. Want binnen een week kreeg ik een nieuwsbrief van Eckhart Tolle, waarin stond dat hij een gesprek had gemaakt of opgenomen met Neil Donald Walsh. Sommige mensen kennen dat van de boeken Een goed gesprek met God. In mijn beeld was dit een heel vroom man. Dus ik was benieuwd en ik ging daarnaar kijken. En ik raad je aan, als je het nog niet hebt gezien, om gewoon even te googlen en die stuk te zien. Want Neil Donald Walsh is vol met zelfspot. Heel bescheiden. Heel komisch ook. En hij was degene die mij ruimte gaf. Ik heb daarna in 3 weken tijd al zijn boeken gelezen. Dat waren er op dat moment een stuk of 10. Want na 3 keer gesprekken met God zijn er nog meer. Maar wat ik vooral merkte nadat ik had gedaan, dat de lading eraf was. Er ontstond toch een ander beeld van God dan hetgeen wat mij was ingeprent en waar ik dus ook met mijn anti-geloofopvoeding mij blijkbaar voor had geborgen. Je zou misschien wel achteraf kunnen zeggen dat ik bewust voor deze plek heb gekozen, omdat ik blijkbaar toch wel bang was voor God. En dit gezin mijn ideale plek bood om niet met God geconfronteerd te worden. Maar goed,
met het inzicht wat Neale Donald Walsch mij gaf, kon ik verder en vervolgde ik mijn weg met de lessen. Wat ik mij toen begon te beseffen was dat ik mijn hele leven tot dat moment, en ik was rond de 40, had geworsteld met een angst voor afwijzing. Mensen die angst voor afwijzing kennen ook de tegenreactie perfectionisme vaak, want dat hoort erbij. Mijn vader was er ook zo een van, maar ik had dat duidelijk van hem overgenomen. Maar de angst voor afwijzing bleef. Met mijn werk kon ik vele trainingen doen en managementtrainingen, allerlei oefeningen om te kijken hoe je daar vanaf kon komen, maar het bleef aanhouden. Pas toen ik met de cursus bezig was en met de lessen verder ging, besefte ik, de angst voor afwijzing is de angst voor de afwijzing van God. Hoe kan dat nou eigenlijk dat dat in mijn systeem zit, terwijl ik eigenlijk anti-God ben opgevoed? Ik hoef toch niet bang te zijn voor God, die aan het einde oordelend op mijn pad komt om te bepalen of ik naar de hemel ga of naar de hel. Toch zat het in mijn systeem. Ik kon ook beseffen dat onze maatschappij op vele plekken het subtiel ingebakken heeft. Dat we ons continu moeten bewijzen. Continu moeten laten zien dat we goed genoeg zijn. En altijd ben je afhankelijk van het oordeel van een ander. Nadat dit bewustzijn verscheen, dat het dus ging over angst met God, had ik een enkele lessen later met de cursus 's avonds, toen ik in stilte na zat te beschouwen, opeens het besef, en ik leg het papier even weg om dat te duiden met de handen, waar het beeld is dat God, onze Vader, boven ons staat, dat het gelijk is. Het is niet iets of iemand die boven je staat om over je te oordelen. Het is gelijk en het is zelfs één. Toen dat besef in mij doordrong, voelde het alsof mijn plafond instortte. Inmiddels weet ik, allereerst om dat te duiden, hoop ervaringen die ik voel, die ik mijn lichaam toewijs, zijn voor mij ervaringen in de denkgeest. Ik ervaar de denkgeest. Want de dingen die ik heb mogen voelen, kan ik niet kwijt, anatomisch gezien. Maar op de ene manier ervaar je het wel in dat veld van dat lichaam. Maar bij mij voelde ik dus alsof mijn plafond instortte. Alsof ik in de denkgeest een groot schild had opgetrokken om mij voor die hogere macht af te schermen. En toen dat besef kwam dat daar geen noodzaak voor was, stortte dat in en viel het diep in mijn basis, in mijn lichaam. De komende 3 weken daarna huilde ik altijd warme tranen. Alsof er een ijsschots was losgekomen en aan het smelten was. Hoop mensen zeggen daarna wel eens, en heb ik gehoord, dat emoties of liefde, bevroren liefde, dat inderdaad als dat smelt, dat het als tranen uit je ogen kan komen. Maar mijn ervaring was op dat moment echt dat ik kon voelen van, dit zijn tranen van vreugde. Ik heb mij nu geopend hiervoor. De cursus werkboek heb ik afgemaakt. En allereerst heb je vaak, als je de eerste keer het werkboek doet, in ieder geval was bij mij het geval, even te maken met een lichte teleurstelling. Nou weet ik niet of je hetzelfde gaat zeggen, denken wat ik nu ga zeggen, maar in het nawoord van de cursus staat als eerste: deze cursus is geen einde, maar een begin. Ja, mijn ego zei, dat gaat natuurlijk niet. Ik heb mijn lessen gedaan, die diploma, waar is mijn diploma? En misschien is dat soms wel af en toe het moeilijkste op dit cursuspad. Je kan enorme ervaringen hebben, maar je weet nooit, is het nu klaar? Als er ook maar iemand is in jou die zegt, nu is het klaar,
dan zul je er achteraf achter komen dat dat het ego is. Want het ego wil dit niet. Die wil dit pad niet met jou bewandelen. Maar toch heb ik in ieder geval ervaren dat ik menigeen, want ik ben daarna maar gewoon doorgegaan. Omdat het voelde dat het nog nodig was. En dan komt ook weer je ego van ja, doen we het wel goed genoeg? Moet je niet harder je best gaan doen? Al dat soort gedachten komen voorbij. Maar ik heb gemerkt, en ik gun jullie dat ook, leer het op je eigen manier te doen. En leer het vooral te ervaren. Kijk ook naar wat er loskomt. Want al die gedachten die komen dat je het niet goed doet of dat je het beter doet, zijn juist weer gedachten waar je met de Heilige Geest naar kan kijken. Wat ik vaak heb geleerd is gedachten die hier ontstonden. En eentje was, oh was ik hier maar nooit aan begonnen. Om die symbolisch mee naar mijn hart te nemen en daar de vraag te stellen, klopt dat wel? En tot op heden zegt mijn hart altijd, nee, ik ben zo blij dat ik dit al heb mogen leren. Dat ik hiermee mag zijn. Dat ik de verbinding met mijn aardse vader heb mogen vinden zoals ik hem heb gevonden. Maar dat ik nu ook de verbinding met God zo mag vinden. Het is moeilijk om uit te spreken in het begin, vooral als je anti-God bent opgevoed. Ja, ik heb een verbinding met God. En die groeit nog elke dag. Ongeveer een half jaar nadat ik de laatste werkboekles had gedaan, kreeg ik vooral veel ervaringen met kou. Met kou. Ja, kou. Dankjewel. Laat ik daar allereerst aangeven van, en dat is wel mijn beleving, ieder krijgt op zijn manier ervaringen die voor hem behulpzaam zijn. Voor mij is het heel fysiek. Vibraties die ik voel stromen door mijn lichaam. Maar ook veel met warm en kou. Ik heb ook mensen gehoord die ervaren licht en duisternis. En er zijn ook mensen die meer inderdaad een stem horen of op een andere manier voelen dat er hulp is en dat er iets wordt aangereikt. Bij mij was het ervaring met kou. En het was al toen ik de lessen deed dat ik steeds voelde, en vooral van onderaf dat kou mijn lichaam in wilde. Omdat ik ook met mijn vader die koude ervaring had gehad, had ik daar niet meteen angst voor. Ik heb wel 1 keer aan mijn schoonmoeder gevraagd, kou, moet je dat toestaan? Mijn schoonmoeder is heel angstig soms. En als zij dan zegt, nee dat is niet goed, dan weet je, oh dan kan het. Want dat is altijd, als je het ego vraagt, die zal altijd tegenovergestelde zeggen. En ik ben het gaan toelaten. Het voelde ook als iets vertrouwds. Ik kan ook wel vertellen dat ik Wim Hof, de IJsman, heel goed kan plaatsen, die ook de kou opzoekt. Omdat voor mij de kouervaring juist tot vrede leidt. En ongeveer een half jaar na de cursus kwam dat grootser. En kwam op de avond de kou niet van onder, maar vanaf de zijkant, precies tot de helft in mijn lichaam. Je kon er een lijntje op trekken zo. De volgende dag, toen ik bij mijn moeder op bezoek was en even in stilte zat, kwam de kou weer en kwam die helemaal naar binnen. Ik heb me daar toen op dat moment aan overgegeven en ik ben met ogen dicht gaan zitten. Mijn vrouw ging toevallig net met mijn schoonmoeder, of met mijn moeder, naar de supermarkt toe, waardoor ik even alleen was in de ruimte en met de ogen dicht gewoon kon voelen. Ik zat met mijn ogen dicht en ik kreeg een beeld van binnen. Van een klein kind die op een grasweide zat. En ik kan dat niet anders omschrijven dan een diarad voor zich, met allemaal beelden erin. Er kwam een hand in beeld die 3 beelden uit dat diarad haalde. En vervolgens ging die hand open en het kleine kind stapte daarin en werd omhoog getild. Ik had op dat moment de ervaring dat ik omhoog werd getild. Eenmaal boven aangekomen verscheen dat kind in een cirkel van aanwezigen, silhouetten. Ik had het met Jan over, weer in deze vorm.
en stond tegenover een aanwezigheid. En ik hoorde het kind zeggen in mijzelf, ik was echt heel erg bang. Waarop vanuit de aanwezigheid 2 armen het kind omarmden. En terwijl dat gebeurde, ik in mij een gevoel van geborgenheid kreeg en liefde, zoals ik dat nog nooit had gevoeld. Terug op aarde, zoals ik dat zou willen benoemen, want zo voelt het wel, heeft het wel een tijd geduurd om dat een plek te kunnen geven. Gelukkig had ik de cursus en was ik in mijn cursus nog steeds aan het studeren. En werden ook dingen steeds helder en ingevuld. Maar wat overbleef bij mij was allereerst de wetenschap dat er iets is wat altijd voor ons zorgt. Het is altijd beschikbaar en het staat in voor onze geborgenheid en veiligheid. Ik was tot dat moment nog niet klaar met leren, maar in basis was mijn vertrouwen wel gegroeid. En het verlangen om dit pad te blijven bewandelen tot het einddoel. Voor mij zijn dit lichte ervaringen. En het was ook mijn beleving toen ik Ine hoorde spreken over haar ervaring met Wiebe. En dat gevoel kreeg van dit keer dus warmte die naar binnen kwam. Het is gelukkig niet alleen kou, het kan ook warmte zijn, wees getroost. Dat het licht zich openbaart en dat het ook gedeeld wil worden. En met dat doel ben ik vandaag hier gekomen. En daarbij heb ik ook een uitnodiging aan jullie voor nu. Als jullie een ervaring hebben die je wilt delen, of je dat ook met de groep zou willen doen. Natuurlijk mag je ook als er vragen zijn die stellen. Heb jij de microfoon op? Om te beginnen wil ik je ontzettend bedanken. Het heeft me enorm geraakt. En de weg is zo bijzonder. Jij had een anti-vader. En ik had een overdosis. Te veel God. Dat viel ook niet mee. En wij verlangden alle 2 naar de waarheid. En de rest van jouw weg herken ik helemaal. Want wij verlangden naar hetzelfde. En als je dat werkelijk verlangt, word je zo ongelooflijk geholpen. En het kleine ego is als de dood, zo bang in het begin. En toch, de kracht, de ware kracht, blijft jou tussen aanhalingstekens echt pesten. En dat is fantastisch. Dus dat wilde ik even eerlijk delen. Verder hoef ik geen verhaal te vertellen. Dank je wel. Ook wel wat delen. Je hebt er al een paar keer aan gerefereerd, de ervaring met Wiebe. Toen Ellen en ik eind december eigenlijk afscheid namen van Wiebe. Het was de laatste keer dat we hem zagen. En ik realiseer me nu dat het ook een
wat jij net zei van de werkboekles, van dat je geeft ook en dat je tienvoudig ontvangt. En dat kwartje valt nu je dat net vertelde, ook in deze ervaring. Want wij zaten aan beide kanten van het bed en op een gegeven moment toen zei ik tegen Wiebe, zullen we, zoals we in de bestuursvergadering de Heilige Geest vragen, zullen we nu ook dat doen? En toen zei Wiebe, ja. Dus we hebben samen de Heilige Geest om hulp gevraagd. En ja, de woorden kwamen gewoon. Het was net of alle kleuren in de ruimte heel anders werden, veel intenser werden. En op een gegeven moment zei Wiebe dus ook, oh, ik voel me zo helemaal in het licht opgenomen. En dat konden Ellen en ik ook, wij waren daar ook mee. Het was net of we inderdaad een soort van, nou, het lijkt een beetje opstijgen. Het was een hele bijzondere ervaring. En er was zoveel dankbaarheid en zoveel lichtheid in. En ik vond dat een hele intense ervaring. En daarna vertelde ik het inderdaad aan jou. En ik heb het in mijn dagboek geschreven. Maar wat ik me vandaag realiseer is dat het mij ook zoveel geeft, deze ervaring, omdat ik het nu kan koppelen aan dat ik, toen mijn vader overleed, dat ging zo plotseling en dat was zo rauw en ik heb helemaal geen afscheid kunnen nemen. Dus dit was ook een manier voor mij om die angst en die rauwheid daarvan dat werd geheeld. Dat realiseer ik me eigenlijk nu pas dat daar ook gebeurde. Dus dat daar ook vergeving voor mij was. Want het viel me op dat op de begrafenis van Wiebe, dat jouw dochter al maar vertelde over, nou, wat jullie vroeger deden en kamperen. En dat ik echt dacht, jeetje, dat deed ik ook allemaal met mijn vader. Misschien leek Wiebe wel een beetje op mijn vader. En al die kwartjes die vallen samen en denk, oh, het is allemaal gewoon ja, als je ervoor open staat, ter vergeving. Dus dank je wel, dat het voelt alsof daar ook veel meer zachtheid naar de dood van mijn eigen vader opkomt nu. Dank je wel. Dank je wel, Ina. Dank je wel. Ik moet toch iets zeggen over wat ik net ervoer. Je had ergens de tekst van dat je zeg maar je eigen huis bent en dat God daar binnen moest komen of zo. En ik hoorde je zeggen dat het juist zo was dat het de tempel van God is die jij bent. En dat het dus niet jouw tempel is waar je God in moet vragen om je te reinigen of zo. Maar dat het juist God is die jou uitnodigt om. Zo ervoer ik het. En dat maakt in mij weer wat los. En daar dank ik jou voor. Dat maakt toch meer ruimte weer om nog meer, zeg maar, me over te geven. Het is Gods tempel. En die nodigt mij uit. Overal waar ik weerstand voel, is Hij het die mij uitnodigt om dat los te laten. En dat vind ik heel wat anders dan dat ik zelf denk, help mij om dat los te laten. Dat wou ik even zeggen. Heel mooi. Dank je. Dank je wel, dank je wel. Ik kan nog even duiden dat deze zin voor mij, want toen ik eenmaal die stap had gezet en er heel veel duidelijk was geworden, dacht ik, ik moet eerst nog stoppen met roken. En ik moet nog afvallen, want ik moet wel zorgen dat ik helemaal goed ben voordat ik me aan God laat zien. Wanneer ben je er klaar voor? Zul je er ooit klaar voor zijn?
Misschien krijgen we dat straks, als Jan na de pauze komt, ook een beeld op. Dus ik heb gelukkig inderdaad een studievriend. Ik kan dat iedereen aanraden. Dus gek genoeg begon onze vriendschap met een confrontatie. Omdat ik een keer een vriendin die het moeilijk had ik een fotootje, een schilderij van Jan's website gecopy-paste. Dat kan met je computer. En bij haar erop geplakt. Maar ja, dat is natuurlijk iets met copyright. En dat was mijn eerste contact met Jan. Van hallo, wat doe jij met mijn foto? Mijn ego zegt dan, joh, doe niet zo moeilijk. Waar hebben we het over? Maar als ik één ding leer en waar Jan mijn grootste vriend en hulp in is dat Jan mij helpt om in mij mijn ego zichtbaar te maken. Want Jan in zijn doen en laten triggert veel bij mijn ego. De dingen die mijn ego liever niet doet, doet Jan wel. En daar vindt mijn ego wat van. Dus. En menigmaal ben ik met Jan aan de telefoon, terwijl er in mijn hoofd luid wordt geschreeuwd. Hier moet je wat van zeggen. Wie denkt hij wel niet wat hij is? Precies. Maar ik weet inmiddels dat elke keer als wij elkaar spreken, dat het voor mij behulpzaam is. Ja. Wie heeft er nog iets wat hij zou willen delen? Of een vraag die leeft of iets wat opkomt? Kijk. Ja, het zijn twee korte mededelingen. Toen jij zei dat je het gevoel had dat jouw plafond naar beneden viel. Wat ik een hele mooie woordspeling vind. Maar dat raakte mij omdat ik echt het gevoel heb dat je dak eraf is. Dat het dak eraf is. Zo heb ik dat zelf ooit ervaren. En dat vind ik een heerlijk gevoel. De dak eraf is. En je raakte me heel erg met de opmerking dat bevroren tranen. Liefde. Ja. Ik weet niet of je het nog een keer kan herhalen, want ik ben hem nu al kwijt. Het is niet iets van mezelf, maar dat had ik een keer gehoord, dat gestolde emotie of gestolde liefde. Ah, ja. Dus als een soort van ijsblokken in je wezen zitten. En als je dus opwarmt, het moment is dat het dus als tranen uit je ogen komt. Ja. Ik heb de afgelopen periode heb ik heel veel tranen. Waar ik blij mee ben. Dus deze opmerking raakte mij. Dat ik dacht, oh, wat is dit mooi gezegd. Ja. Bevroren liefde en dat het op die manier uitkomt. Ja, fantastisch. Dus daar wil ik je voor bedanken. Ja. Dank je wel. Oké, dank je wel. Er is vast heel goed over nagedacht. Maar zoals ik de hele tijd naar jou zit te kijken, zie ik alleen die twee armen zo achter jou. En dus, ongeacht je gewicht, er zit een engel. Dus dank je wel. Als je het goed vindt, dan houden we inderdaad even een kwartiertje pauze. Na de pauze krijgt Jan zijn debuut. Jan zegt al jaren, ik wil wel misschien een keer op het podium staan, maar niet in mijn eentje. Voilà. Première. Maar ook voor Jan zal het even wennen zijn. We nemen hier even een kwartiertje pauze voor nog even wat te drinken. En dan gaan we zo na de pauze door. Bedankt alvast. Ja.
Ik ga even kijken of de rode wel het bij mij doet. Peter? Ja. Rood met rood vloekt. Hè? Dus, dat zat. Hallo. Oké. We staan er, Jan. Ja, we staan. Met z'n tweeën. Ja, wie had dat ooit gedacht? Pas op dat je zelf niet te ver naar achter loopt. Hè? Inderdaad, in de voorbereiding kwam Jan opeens met zijn foto's in mijn WhatsApp. Met deze beelden. Terwijl ik net aan licht dacht en toen ook licht zag. En heb Jan ook meteen gebeld van deze beelden moeten op het podium. Dus, omdat ik weet dat Jan ook vanuit het licht schildert. En hier ook iets, als het goed is, heeft gecreëerd wat voor de lessen van de cursus staat. En ik heb Jan ook gevraagd of hij ook een stuk kan toelichten. Ik zal voor hem iets meer spanning nog even geven. Dus geef hem allereerst maar even een applaus. Ik weet niet of dat helpt. En ik stap even een stukje aan de kant. Ga je gang. Jo. Zo, daar sta ik dan. Dankjewel voor de uitnodiging, Ronald. Ja, waar zal ik beginnen? Ik heb net John Lennon laten horen en schiet me nu te binnen, ja. Ik had weer wat anders bedacht, maar daar gaat het dus ook om. Dit nummer, het staat niet op YouTube, hoor ik, maar het gaat puur over liefde. En hij zei ook onder andere vlak voor zijn dood: A life is what's happening to you when you are busy making other plans. En ja, hoe het afgelopen is, wist hij zelf natuurlijk ook niet. Maar dat is wat er constant gebeurt. En dat is ook nu weer wat ik ervaar, hoe dit is gegaan. Ik had een heel ander plan met dit. Niet toen ik het maakte, maar wat er verder mee is gebeurd. Ik had echt iets anders in mijn hoofd, maar wat ik al zei, het loopt altijd anders. En dit is het nu. En het is prima. Ronald had het niet beter kunnen bedenken. Alleen heb ik mezelf nu ook in het voetlicht gegooid. En dat is wel even wennen. Dus, maar goed, ik kan me er altijd nog om achter verstoppen, dacht ik. Ja, ik heb me natuurlijk voorbereid. Maar ik merk ook, ja, wat er spontaan in me opkomt, moet er ook zijn. En er is heel veel. Ik kan daar uren over vertellen en ook niet. En ik denk nog steeds, mag ik er een boek van maken? Want dan kan ik het hele verhaal kwijt. En dat voelt goed. En ja, over dit ga ik sowieso een klein boekje maken, is mijn plan. En ik werd heel erg getriggerd door het eerste berichtje wat Ronald mij stuurde over angst. Angst buitensluiten, hoe was het? Ronald, angst buiten? Als het licht in de droom komt, inderdaad, hè, dan word je er vaak bang voor. En ik had daaronder neergezet, dat staat ook in hoofdstuk 18, bij licht in de droom. Hè. Als het licht komt en je schrikt daarvoor terug, kom meteen samen in een ogenblik van verbinding, zodat de angst achter kan worden gelaten. Ja. En ja, die zin die raakt me enorm, want ik denk, ja, op een gegeven moment moet de zaak omgedraaid worden, dat die angst achter ons ligt, of waar dan ook. Maar ja, dat is natuurlijk het doel.
En mijn openingszin was, die is nog steeds oké. Die sluit daarop aan. Wat ik denk heel vaak, wat is er nou allemaal gebeurd met ons? Maar ja, dat kwam heel sterk binnen. Wij zijn misschien de liefde vergeten, maar andersom niet. Gary Renard heeft het boek geschreven, Love Has Forgotten Nobody. En dat is eigenlijk, die zin kwam bij mij ook heel erg binnen. En dat is ook een heel fijn gevoel. Dat je gewoon wat je ook doet, waar je ook verdwaalt of wat dan ook, dat er eigenlijk altijd iemand is die op je wacht. Ook al is het in je echte leven soms anders, maar dat is er altijd. En nog bijzonderder natuurlijk dat we eigenlijk al thuis zijn. Het is alleen het realiseren constant. En ja, daarvoor zijn we samen. Even kijken hoor. Ik moet af en toe wat kijken. Ik heb wat notities gemaakt en dat blijft allemaal open, maar er moet wel een rode draad of lijn in zitten natuurlijk. Ik wil met jullie wat oefeningen doen, naar aanleiding van dit. En wat ik al zei, het verandert constant. Ik heb nu eigenlijk het gevoel, waar gaat het om inderdaad voorbij die angst te komen. En als eerste uitnodigen om angst te voelen. Ik zou bijna zeggen, wie is er niet bang? En dat is ook een van de verbindingen met dit werk. Er hangt een schilderij, als het goed is, hangt er nog in het Stedelijk Museum in Amsterdam. Ik was een klein kindje en toen zag ik het voor het eerst. Ik zie mezelf die zaal binnenkomen en ik zag een enorm grote rood schilderij met een klein beetje geel en blauw. Ik weet niet of iemand het kent. En de titel, Who is afraid of red, yellow and blue? En het is zo knalrood. Ja, zelfs een stier zou er voor weglopen. Zo rood. En ja, dat is... er zit een boek in mijn hoofd en dat zit ik titels te bedenken. En ik denk dat ik het toch opzet. Who isn't afraid of the light? Met connectie met dat red, yellow en blue. Ja. Want ja, eerlijk gezegd, ik ben er nog steeds bang voor. Wie niet trouwens? Niemand? Je bent er niet bang voor. Dan ga ik achter jou. Jouw verhaal, ja. Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik er steeds minder bang voor ben. En zelfs nu op een podium durf te gaan staan. Je moet even een seintje geven Ja. als ik wat ga zeggen voor Peter natuurlijk. Hè? Maar je staat nu al wel in het licht natuurlijk. Hè? Ja, zo voelt het ook. Dank je. Ja, het enige wat ik moet doen is me af en toe concentreren op het verhaal. Maar het voelt echt... Ja, hier heb ik het durven neerzetten. Want ik heb het net over een schilderij uit de reguliere schilderkunst. Weet je, dat staat hier wel een beetje haaks op. Ik dacht, zal ik dit gaan doen of een banaan op de muur plakken voor 6 miljoen? Dat zijn toch wel interessante keuzes. De nieuwe Tesla is ook niet bepaald goedkoop. Dus. Ja, goed. Ik ga maar gelijk verder
op mijn drieluik, daar gaat het om. Ik heb dus een opleiding gehad in het schilderen. En ik ben docent tekenen schilderen. Even dat gezegd. En later heb ik een opleiding creatief beeldend therapeut gedaan. Hetgeen echt een verrijking was, ook om dit te doen. Maar veel meer de bezieling van kunst, wat een heel groot raar begrip is tegenwoordig, vind ik. Ja, nou goed. Er wordt van alles gedaan, wat ik al zei, een banaan op de muur en daar kom je er ook mee. Even kijken, de uitleg, ik moet even kijken af en toe wat ik erover gezegd heb. Ja, ik was dus al heel wat jaren aan het schilderen. Toen de cursus in wonderen op mijn pad kwam. En ja, dat gaf natuurlijk een heel ander wereldbeeld. Tot op de dag van vandaag. En ik heb na een paar jaar, denk ik, heb ik een aantal lichtervaringen gekregen. Op een gegeven moment was ik met mijn ogen dicht en ik zag letterlijk allemaal gouden wegen zo een aantal minuten voor mijn geestesoog, zeg maar. En ik dacht zo, dit hebben we nog niet gehad. En dan schijnt het helemaal niet zo bijzonder te zijn, want als ik het goed begrijp, staat het in de cursus ook dat je dat soort ervaringen kunt krijgen. En wat Ronald dan met kou-ervaringen heeft. Maar ik heb ook begrepen dat je daar weer aan voorbij moet gaan. En dat is een beetje dubbel, want ja, het zijn van die high-momenten. En dat voelt natuurlijk heel goed. En dat wil je dan ook nog weer vast gaan houden. Maar dat is natuurlijk ook een leuke ego-gedachte. Dus daar ga je ook weer aan voorbij. Maar dat gevoel wat ik toen had, als schilder ook, bleef dat echt wel in mijn hoofd zitten van, oh, kan ik dat ooit weergeven op een doek? En hij zei altijd meteen, ja, natuurlijk kan dat niet. Dat gaan we niet doen. Maar het bleef hangen en op een gegeven moment dacht ik, nou, ik ga het gewoon proberen. En toen heb ik een aantal van die lichtschilderijen gemaakt. En die staan op mijn website. Dat is ander werk dan dit, maar het is er wel aan vooraf gegaan. En tot mijn verbazing werd het wel opgepikt. Niet door iedereen. Anders dan hing ik nu wel in het Stedelijk Museum, denk ik. Maar het was heel mooi. Ik kreeg gewoon echt feedback erop. Ja, en daarvoor maak je het natuurlijk ook. En ik hoef niet wereldberoemd te zijn. Maar ja, die feedback is natuurlijk heel fijn. En toen ik dat gedaan had, was weer een tijd later, ging ik verder met de cursus. En, dat gaat met golfbewegingen, zoals iedereen weet. En er bleef iets steeds mij triggeren, ook als kunstenaar dan, van ja, ik heb zoiets moois ontdekt en ik wil het delen met de wereld. Dus toen dacht ik, hoe zou ik, is het mogelijk om als kunstenaar dat de ideeën, de basisideeën van de cursus weer te geven op doek? Nou, dat is een leuke uitdaging. Maar eigenlijk ja, viel het eigenlijk vrij snel op zijn plek. Tenminste, het idee. En het... Even kijken waar we zijn. En het zijn, voor mijn gevoel, zijn er 3 basisgedachten. En dat is als eerste dit schilderij, even aan die kant gestaan. Dat is willingness, bereidheid
Dus ja, ben ik bereid om te luisteren in eerste instantie al. Nou ja, zoals jullie weten, niet alleen naar je ego, maar een stap terug doen en luisteren wat de echte boodschap is. Als je er ontvankelijk voor bent, dan komt stap 2, de surrender, overgave. En nou, het beeld eigenlijk spreekt voor zich. En de derde, zoals jullie waarschijnlijk allemaal wel weten, is de laatste stap. Als je al het voorbereidende werk hebt gedaan, dan rest dit. En die stap kunnen wij dus zelf niet doen. Maar dat wordt voor ons gedaan dus. Eigenlijk heel simpel, of niet? Ja, het is dus ook, de cursus zegt het is simpel. Maar de essentie, ja, is het nog steeds. Wij kunnen er van alles in ons hoofd van maken. En ik ben er heel goed in. Maar het is een eenvoudig stappenplan. Even kijken hoor. Ja, ik had er nog heel wat teksten bij bedacht en zo. Ik zit ook even op de tijd te kijken, want hoe ver... Ik weet niet tot hoe laat het... Ja, precies, dan ga ik er even heel snel doorheen. Beginnen bij stap 1. En ja, dat is eigenlijk spreekt voor zich, zoals ik al zei. Wat ik er uitgehaald heb is... ben je bereid om de dingen los te laten? En ik heb een stukje uit het boek Vergeving van Cindy Renard gehaald. Vergeving is het enige wat staat voor de waarheid binnen de illusies van de wereld. Ze ziet dat die niets zijn en kijkt dwars door de 1000 vormen heen waarin ze kunnen verschijnen. Mijn broeder, wat je denkt is niet de waarheid. En dan is stap 1, is herken de oorzaak en laat de oorzaak los. En zodat die kan worden vervangen. Ja, hebben we nog tijd om dat samen te doen? Ja? Hebben jullie zin om de eerste stap samen te doen? Dus dat kun je letterlijk met je lichaam, dat handgebaar wat er staat, kan je meedoen. En de uitnodiging is dat je er alles gewoon laat zijn zoals het nu is. En dat is echt alles. Want het is er toch al. Dus laat het maar gewoon zijn. En dat kan alle emoties zijn. Waar je nu mee zit. Waar je vanaf wil. Voel maar wat er is. En niets is goed of kwaad. Fout, wat dan ook. Kijk maar wat je gevoeld wil worden.
Voel wat er met je gebeurt in je lichaam of waar dan ook. Alles mag er vooral zijn. Dan, als je daar behoefte aan hebt, en waarom niet, wat je niet echt meer wil, vraag aan de Heilige Geest, laat me dit anders zien, voelen. En voel wat er gebeurt. Stel je vooral open en vul het niet zelf in. Wij willen alles zelf wel veranderen, maar we weten dat het op een gegeven moment vastloopt. De Heilige Geest heeft in tegenstelling tot het ego altijd een zachte, vriendelijke stem. Het kan een fluistering zijn, een ingeving. Of wat Ronald zegt, een sensatie in je lichaam. En wat mij zelf ook is opgevallen. Soms kan het heel frustrerend zijn van ik voel niks. En het zal allemaal wel. Maar het kan zijn dat als je een echte vraag hebt, dat het later komt. Je kan de deur uitlopen, je kan de afwas doen. En in één keer, oh, dat is het. En de Heilige Geest gebruikt ook andere kanalen. Komt iemand op je pad of wat dan ook, je ziet iets. Ik heb wel eens letterlijk gehad dat ik een vraag had en ik kom een vrachtwagen voorbij en ik zie een woord en ik denk, oh, dat is het dus. Kan heel gek zijn. En heb geduld. Als jij het toelaat, komt alles. Vul het alleen zelf niet in, maar vertrouw. Oké. Ik laat het nu even bij deze stap. Ik ga verder ook in verband met de tijd even naar de stap 2. Dat is dus surrender, overgave. Maar er zit ook tegelijkertijd dat gebaar van loslaten, maar ook ontvangen. Dat is heel gek, maar ik heb het werkentijd niet gezien. En in één keer, ik ontdek er zelf nog dingen en denk, oh, het is eigenlijk dubbelop. En ik zat in de trein en in één keer hoorde ik een zin. Wees niet bang, ontvang. Ik dacht, oh, ja, we hadden het over angst. Ja, laat het los en ontvang gewoon. Dat zit hier heel duidelijk in. Even kijken, heb ik er nog verder over die wat te zeggen? Ja, neem even de tijd. Dat sowieso. Ik ga het korter houden, merk ik, want het is te veel stof. Om dit echt te laten integreren. Je kan er, ik weet het vanuit mezelf, je kan er echt op mediteren. En als voorbereidingen op dit, wat ik nu aan het doen ben. Ik durf heel veel, maar op een podium te gaan staan is toch wel een van de grote dingen. Maar als ik van wakker lag, dat is alweer 2 weken geleden, dan dacht ik, oh ja, hoe gaat dat er allemaal uitzien? Nou, dan komen echt wel
overtuigingen boven. Ja, wie ben jij dan om het te gaan doen? Het zal allemaal wel en het moet perfect zijn. Ik ben een perfectionist. Dus dat is ook een valkuil. Als ik hier sta en denk, ja, dat moet ook perfect zijn. In de kerk nog wel, het zal wel. Ja. Wat... de cursus wandelen over water. Trouwens, gaat helaas weer niet door. Want er zijn te weinig reddingsvesten. Dus, dat is even een mededeling. Volgende keer beter. Even kijken. Is dit duidelijk, neem ik aan? Genoeg gevoeld? Dan, ja. Oh, ik vergeet het. Ja, alsjeblieft. Oh, dankjewel. Ja, ik zit een beetje met de tijd. En die moet maar even losgelaten. Ja, voel het alsjeblieft, want het geeft echt wat. Als therapeut durf ik het ook te zeggen. En laat los. Je mag ook geluid maken. Wie willen we dat? Ja, doe het. En het kan echt alles zijn. Je mag kreunen, gillen, wat dan ook, maar laat het los. Dat is het belangrijkste, het loslaten. Er is zoveel wat ons benauwt. En ja, we hoeven maar televisie aan te zetten. Ja. Vul maar in. Loslaten is het. Vergeven is eigenlijk loslaten. Dat is het. Ja, neem de tijd. Dit is de tijd. Dat is ook... Ja, dat is... Ik heb een frustratie. Ik moet even zeggen, ik ben heel erg dankbaar. Ik vind het echt geen makkelijk pad. Wel en niet. In theorie, ja, niet moeilijk toch? 3 stapjes doen. Ja. Maar... Hoe zeg ik het allemaal? Zonder speaker. Ja, ik ben ontzettend blij dat ik zoveel goede leraren heb mogen ontmoeten. Heel inspirerend. Anders had ik dit ook niet gemaakt. Het heeft trouwens, voordat ik het vergeet, hier liggen wat plakboeken van de loop der jaren. Dit is een hele eer om hier te mogen staan, maar dit heeft op een podium gestaan in de Amstelkerk, Amsterdam, 15 jaar geleden. Achter het seminar van Gary Renard. En dat heeft Annelies Ekeler samen met Jos Visser, ik dacht dat hij hier zou zijn, maar die is er niet. Die hebben het als eerste op mijn atelier gezien, ongeveer 15 jaar geleden, 16. En Annelies kwam met een gouden idee, zou ik zeggen, om het bij Gary te introduceren. En ja, dat was een wonder op zich. Ik had een beetje half Europa, mensen uit heel Europa die het werk konden zien. Maar ik kreeg gelijk een enorme vergevingsoefening achteraan. Want daar was het welkom. Maar toen geen museum tot nu toe. Ik kom uit Zwolle, maar de fundatie zit hier nog niet op te wachten. Ze zijn er nog niet aan toe, zeg ik dan altijd maar. Het zijn mijn egootje. Je wacht nog op de laatste stap. Ja? Voor je kunstwerken. Het is nu de laatste stap. Zou ik er een beetje bij komen staan? Vind je dat goed? Ja, is Nee, maar jij wacht nog op de laatste stap voor je kunstwerk. Ja. Want ze zoeken nog een bestemming. Oh ja, dat. Zullen we dat even na de laatste stap doen? Ja. Want, ja, hebben we nog 10 minuten? Of, wat 5. Ik zit een beetje op hete kool. Jan heeft mij gevraagd vooraf, Ronald, als het te lang duurt, moet je even ingrijpen. Ja, daarom. Dus klein beetje. Hoeveel 5 minuten. Ja? Hebben we nog 5, Ine? 5 minuten? Ja. Hebben we nog 5? Ook voor jullie allemaal? Ik heb het al. Of willen jullie toch liever 10 gewoon? 1 minuut. Dan sluit ik het gelijk af. En dan die laatste mededeling.
Nou, dit beeld spreekt voor zich. Sorry? Eén ding er nog over. Dan ga ik de timerklok, je gaat zo'n billetje. Ja, dit moet ik even vertellen. Soms gebeuren er rare dingen. Die zijn er genoeg. Tijdens dit, de laatste stap dus, staat letterlijk in de cursus. Tijdens het schilderen van dit gordijn wat open gaat in feite. En voor mij, als ik er naar kijk, geeft een enorme rust. Dat is wat ik nu weer voel. Ik hoop dat het ook zo is. Maar in die voetstap, dus mijn eigen voetafdruk, daar was het goud aan het schilderen. En er kwamen allemaal witte stipjes in. Ik denk, wat is er met die verf gebeurd? Dat klopt iets niet. Ik was bang dat er een of andere vetlaag onder zat in het doek. En wat ik ook deed, het ging niet weg. Ik denk, oh, nou, laat maar. Maar toen schrok ik, want ik dacht, wat is dit nou? Ik zag in één keer allemaal sterren. Sterretjes in die afdruk. En toen dacht ik, oh, dat is de laatste stap. Het boek van Gary Renard, De verdwijning van het universum. Boef. Hoef ook niet meer naar Mars dan, dat scheelt wel. Maar dat verdween in die laatste stap. Ja, toeval. Ik weet het niet, maar het is wat het is. En ja, dat is de uitnodiging. Zal ik de tekst er nog bij doen of is het klaar? Doe de tekst. Hè? Ja. Oké, even kijken hoor. Goed, dan sluiten we hiermee af. Maar ik altijd de volgende keer een halve dag of zo ervoor nemen. Het scheelt wel een hoop zoeken, ja. Goed, iedereen even binnen. Mag ik heel even vragen, Jan? Ik had je nog gevraagd, welke houding hoort hierbij? Dat mag je zelf bedenken, dat is een goede vraag. Het eerste wat met de binnenschiet, wat moslims doen is Ja. buigen, maar nee, dat mag ik niet invullen. Ik ga de tekst lezen. Ja, dat is wel dat vind ik het fijne. We zijn allemaal, iedereen zijn eigen manier vooral. Maar wat de cursus zegt, doe eenvoudig dit. En dit vind ik, ja, die tekst die ontroert me altijd als ik hem zie. Wees stil. Dat kost mij ook wel eens moeite. Wees stil en leg alle gedachten terzijde. Over wat jij bent en wat God is. Alle ideeën die je hebt geleerd ten aanzien van de wereld. Alle beelden die je hebt van jezelf. Maak je denkgeest leeg van alles waarvan hij denkt dat het waar of onwaar is. Goed of slecht is. En van iedere gedachte die hij waardevol acht. En van alle ideeën waarvoor hij zich schaamt. Houd vast aan niets. Houd vast aan niets. Breng geen enkele gedachte met je mee, die het verleden je heeft geleerd, en geen enkele overtuiging die je vroeger ooit aan wat ook hebt ontleend. Tot slot, vergeet deze wereld. Vergeet deze cursus en kom met volkomen lege handen tot jouw God.
Ik dank jullie allemaal. En mijn vriend. Goed. Ik wil je ook bedanken. Mocht er nog iets geuit worden of willen worden, kan je het altijd in de stilte doen. Ine, kom denk ik nog heel even naar voren, Ine. Om nog even de oproep doen voor... Ja. Ik had hem net al subtiel benoemd, hè, maar Jan zoekt een bestemming. Jij zoekt een bestemming voor jouw werk. Hè? Ja, ga jij maar doen. Dus en we hebben gezegd, nou, we zetten het gewoon hier naar jullie toe en ook gewoon in beeld. Dus dit werk mag gedeeld worden. Een plek waar het hopelijk permanent mag blijven hangen. Ik zit te denken aan een eigen ruimte, maar alles wat jullie horen of zien, meld het alsjeblieft. En de beloning is natuurlijk een gratis hemelvaartkaartje. Inclusief verlichting. Komt zo. We gaan naar Ine. Oh, willen jullie nog wat delen? Maar... Ja, dat was ook mijn idee met de tijd. Ik wil wel wat delen. Ik vond het heel mooi dat we het ook met de gebaren deden. En bij die laatste komt bij mij het gebaar op. Maar misschien is dat ook nog best wel fijn om even zelf te voelen. Ik weet het niet. Ja. Ja, laat het maar zien. Nee. Microfoon even. Geef een microfoon even. Ja. Sorry. Ja. Oh, rood vind ik ook leuk hoor. Dag. Toen jij klaar was, dacht ik... Oh, 1 zin is eigenlijk de afronding. En dan klaar. En dat zou je met je schilderij eventueel ook kunnen doen. Ik weet dat allemaal niet. Maar toen jij stopte, dacht ik... Ja, maar het deed mij zo goed in de cursus. En leg het dan in Gods handen. En die zin... die spreek ik nu uit en die miste ik. Maar dat is persoonlijk, hè? Allemaal persoonlijk. Dus dan doe je alles aan God. Maar die is bij deze gezegd, Eti. Jij hebt het ingebracht, dus het is gezegd, het is gedeeld. Dank je wel. Ja, fijn. Dank, mannen. Dank voor deze inspirerende middag. Heel erg fijn. Misschien kunnen we even een applaus geven voor beide heren. Ja. Heel erg bedankt voor alle inspiratie die is doorgekomen vanmiddag. In woorden, in stilte, in beelden. Heel waardevol. En ook in wat er innerlijk allemaal is aangeraakt in ons. Dus hartelijk dank voor het meeoefenen, voor het luisteren, voor het inbrengen. Heel waardevol. Ook mensen thuis, heel fijn, dank je wel. Dank voor het komen, dank voor het mee-organiseren, dank voor het delen. En heel graag tot ziens, wel thuis.